Wat ik in de nik collectie nog niet behandeld heb, maar wel vandaag ga doen, dat is Color Effects Pro 4. En je vindt het filter natuurlijk weer in de Selective Tool. En als je het opent, dan krijg je inderdaad gewoon weer een nieuw venster. En in dit geval heet het filter dus Color FX Pro nummer 4. Aan de linkerkant allerlei voorinstellingen. Je kunt ze gewoon aanklikken, eh, kijken wat, wat jou interessant lijkt. En je zou daarmee verder kunnen gaan. Aan de rechterkant zie je dan de instellingen van deze voorkeuze. En je ziet bijvoorbeeld bij deze soft en grainy instelling dat je een, een filmgrain hebt, een korrel, een glamour glow en vignet. Maar als ik bijvoorbeeld op uh, soft landscape klik, dan zie je dat er aan de rechterkant opeens hele andere filters staan. En die lijst met filters, dat maakt dit filter eigenlijk zo krachtig. Als ik bijvoorbeeld al deze filters eens even gewoon weghaal door op de kruisjes te klikken. En je ziet dat het lijstje met filters leeg is. De foto die je nu ziet, dat is gewoon de onbewerkte foto. En natuurlijk willen we daar het een en het ander mee gaan doen. Die filters die je daar straks aan de rechterkant had, die kun je namelijk ook handmatig toevoegen. En dat doe je heel simpel door uh, niet bij recepten te kijken, bij recipes. Want je had hier de keuze All. Dan heb je 10 voorkeuzes. Maar als je daarboven op Color Effects klikt. Dan krijg je al die filters opeens los. Ze zijn ingedeeld in een aantal rubrieken: landschappen, natuur, trouwen, portret, architectuur en reizen. Of je kunt ze ook zeggen van nou, ik wil ze gewoon allemaal zien. En dan krijg je een lijstje met filters. En je kunt in deze filters gewoon gaan kiezen. Het zijn er te veel om ze allemaal door te nemen. Dus ik ga er gewoon even een paar tussenuit vissen. Gewoon even kijken wat ik zelf interessant vind. En ik ga je laten zien hoe je dan verschillende filters bij elkaar kunt zetten. Als ik bijvoorbeeld eens begin met um, een klassieke soft focus. Als ik daarop klik, dan zie je dat het filter er aan de rechterkant bij komt. En je hebt nu gewoon de mogelijkheden om daar wat, uh, wat dingen in te veranderen. En let even niet zo goed op wat ik doe, want dit verschilt natuurlijk per foto. En ik zit gewoon even een klein beetje te kloten. En als ik zeg van nou, dit, dit vind ik op zich wel aardig. Ik wil daar nog een, een tweede filter bij. Dan klik ik gewoon op het filter. En ik kan een nieuwe kiezen. Nou, eens even kijken wat. Pastel. Nee, dit vind ik niks. Dus deze gooi ik gewoon weer weg. En ik wil er toch nog een nieuw filter bij. Pro contrast. Om er wat te doen. En ik wil eigenlijk de kleurtjes ook nog wel een beetje meer springend hebben. Even kijken waar daar iets zit. Colorize. En ik wil de foto wat warmer hebben. Dus ik selecteer gewoon een oranje kleur. Bijvoorbeeld deze. En je ziet, ik heb inmiddels al drie filters toegepast en daarmee dus een andere foto gecreëerd. Ik kan nog zeggen van nou, laat ze gewoon even zien. Onder zie je hetgene wat ik er tot op heden van gemaakt heb en boven zie je het origineel. En je kunt met deze filters ook zeggen van nou ik wil bijvoorbeeld het uh, pro contrast onderaan hebben. Dan kun je het gewoon oppassen en verslepen. En je ziet mijn colorruis gaat naar het midden en mijn pro contrast komt hieronder bij te staan. En zo eenvoudig werkt Color Effects Pro eigenlijk. Je kunt gewoon zelf aan de hand van de filters aan de linkerkant, die je dus vindt door op Color Effects Pro te klikken. De filters die je daar vindt, die kun je dus gewoon rechts bij elkaar verzamelen. Niet vergeten om iedere keer wel netjes op 'add filter' te klikken. En als je vervolgens iets gevonden hebt waarvan je zegt van, hé, hey, dit bevalt me eigenlijk wel, dan kun je dit ook gewoon opslaan in een recept, save recipe, en je kunt dan een naam geven en op oké OK klikken. En je ziet, het komt bij de recepten, komt het er gewoon bij te staan. Dus als je op back klikt, dan heb je hier custom en daar staat mijn stilleven recept klik je nou op oké. OK. Dan gaat Photoshop verder aan de slag en ik krijg een nieuwe laag met daarop mijn effect. En zo eenvoudig is Color Effects Pro 4.